Beelden van het AZC in Burgum vermorbetiet. Bewoners komen in opstand in de uitzetting van het gezin. De politie van Veiligheid en Justitie was mee. En daarna ze hadden alle die bewoners van het AZC wouden gewoon die uitzetting tegenhouden, maar het lukte niet. En toen is de politie van Veiligheid en Justitie hebben de politie van Burgum gebeld en toen die zijn er ook bij gekomen. Maar hun gedrag was echt niet netjes, want die gingen alle mensen geslagen en mijn vader werd ook door hun geslagen. Het gezin zelfs verzette hem net en wist zo'n 14 dagen dat ze voort moesten. Wie in eerste net volle politie, maar doet meestal in protest kwam, moest er hudder ingrepen worden. Na het opscoren in het AZC gaat dan een groep van zo'n 50 mensen richting het gemeentehuis. De emoties rennen heeg op, vertelt dit famke. Want die wouden gewoon voorkomen dat die familie teruggestuurd wordt. Want Afghanistan is onveilig, iedereen weet het. Het is niet alleen maar Taliban daar, maar ook die ISIS zijn er daar gekomen. Waarom moeten ze teruggestuurd als het daar onveilig is? De burgemeester stiert er om de groep op te vangen. Ik wil wel met jullie praten en dan met de groep. Dat u voor de groep zeg maar praat. Ja. Ik wil het hier uitleggen. Dus ja, wat mij betreft komt er even mee naar binnen en dan gaan we even met u praten. Burgemeester Gebben is ree om te praten met een tal mensen uit het AZC. Voor benamende band is dan gebeurtenis belastend. Ze werden er benauwd van, vertelt ik Asmine. Wij zijn niet blij en ik wil iets van jullie weten, iets van jullie politie of gemeente of IND. Ik weet niet wat. Waarom jullie gaan ons sturen terug naar Afghanistan? Als wij hebben probleem, als wij hebben niet probleem, wij komen niet hier. Wij hebben probleem, wij zijn bang. Wij hebben probleem dat wij hier gekomen. Wij zijn bang en die politie. Vanochtend ging ik slapen. Vanochtend ging mijn mama schreeuwen en mijn hart doet een beetje zo pijn. En vanochtend ging een familie van Afghanistan terug naar Afghanistan brengen. En daar zijn hun nu. Ken je de familie? Ja. En was je vanochtend ook bang? Ja.